We go. Ja, blijf in de bezig, hè. Zo, nog eentje van de hoogte. Even zeker, even rust. Deel maar bij mij te komen, dan is de liefde nog. Stapelen! Wat is de appel van? Hier ben ik. Je maakt een glas beugels uit, hè? Vult in. Opletten bijtjes. Vult in. Samen like the vision and someone like for someone like to hear the cannonballs and roll. I like sleeping, especially in the melting chambers. But here I am in Britain, yes, here I am. I take it.
Dankjewel. Dat was de laatste. €5, 10 keer, helemaal goed. Je weet niet wat ze regelen hoor. Huh? Ah, kijk. Die heb ik al binnen. Oh, die heb ik al binnen. Twan is al begonnen.